Zumba is helemaal hip. Het is een dansworkout waarbij je op aanstekelijke muziek als salsa, flamenco of Latin hip-hop aan je conditie werkt en vet verbrandt. Meer dance en events start op vrijdag 11 februari met Zumba-lessen voor iedereen vanaf 18 jaar en ouder. En vanaf maart zijn er ook Zumba Teens en Zumba Kids workshops. En dat allemaal in een van de mooiste zalen van Pier K. Galerie De Meerse in het Oude Raadhuis heeft een nieuwe expositie. Vanaf 12 februari kunt u een maand lang kijken naar schilderijen van Paul Dikker. Hij liet zich inspireren voor zijn werk door landen als Spanje, Portugal en Noorwegen. En deze expositie kunt u bekijken van dinsdag tot en met zondag. Sinds 1998 organiseert Meerwaarde het zondagmiddagpodium Haarlemmermeer met voorstellingen gericht op 55-plussers. Theatergroep Mooi Weer heeft de eer de alweer 400ste voorstelling te verzorgen van het zondagmiddagpodium in dorpshuis De Meerkoet in Lissebroek. Deze voorstelling met de naam Op het Terras is te bezoeken voor de feestelijke prijs van €2,50 en begint vanaf 2 uur. Het Heemsteeds Philharmonisch Orkest geeft een aantal keer per jaar concerten op een hoog muzikaal niveau. Dinsdag 15 februari vanaf 7 uur 's avonds kunt u ze komen beluisteren in de centrale hal van het Spaarnes ziekenhuis. Medewerkers, patiënten, maar ook andere belangstellenden zoals u kunnen dit concert gratis komen bijwonen. Het thema is filmmuziek. En er zijn uiteenlopende nummers te horen van films als De Tweeling, maar ook uit Star Wars. U wist het waarschijnlijk al, maar het centrum van Hoofddorp heeft een spiksplinternieuwe bibliotheek. Nou, speciaal ter gelegenheid ervan vindt van 14 tot en met 19 februari de eerste officiële feestelijke openingsweek plaats. Met tal van gratis activiteiten. Op Valentijnsdag kunt u een liefdesbekentenis doen. Voor de kleintjes worden er speciale voorstellingen georganiseerd. U kunt een rondleiding krijgen en zelfs met uw lievelingsboek op de foto. Nou, voor meer informatie kijkt u op debibliotheekhaarlemmermeer.nl of u loopt gewoon eventjes naar binnen.